22 juni 2011, toen geven wij vrijnaam weer op een woensdag. En dan wie met de vrouw even naar Dokkum te winkelen. En we rennen wij naar de auto en ik denk van, wat hier gebeurt. Maar dan klopt het iets net. En toch in de auto stappen, rijden, niks in de vrouw zei ze. Maar toen ging ik heel wijs en toen ik in en ik ben aan de beurt. Dit komt net goed. Ik ging een hartaanval, een hele zwiere hartaanval. De linkerkant van het hart zit helemaal dicht. En daar kwamen ze dus in het ziekenhuis achter, dus ik moest opereren worden. Hadden de 3 stents erin plaats om dat weer iepen te krijgen. En dan komt ze thuis te lezen. En ja, de kist wakker niks. Maar in Holland draait wel trouw. Dan markeert voor die gevoel, markeert er niet aan. En dan lees je maar te lezen en je leest maar te zien. En dan denk je, ja, wat mat ik, wat zil ik? En alle herhalingen van Discovery en National Geographic heeft op een gegeven moment wel pensioen. Ik denk, ik moet weer wat doen. Ik wil weer wat doen. Nou, zo heb ik toen eens een keer een berichtje op Facebook gezet. En toen reageerde mijn zus erop van, goh, dan beginnen we met modelbouw. Dat is vroeger, toen stuurde ze eens een keer die in. En dat is net zo je werk. Ik ben begonnen met een bouwpakketje die ik toen van Marktplaats kocht. Toen mijn zusje zei van begin daar weer eens mee. Nou, dat was gewoon een plastic dingetje. Heb ik in mijn corset. Nou, ik denk dit is het net. Ik denk ik wil het zelf. Dus gewoon een plaatje hout en wat polyester en wat verf, wat spuitbussen. En zo begin je dan zelf te bouwen. Nou heb ik net een soort verstand van de modelbouw, maar ik begreep wel dat je het echt belangrijk vindt dat er bepaalde details op zitten die ik werkje. Waarom is dat zo wichtig? Nou, een hele paar mensen, modelbouwers, die bouwen een model en dan zetten ze dat in de vensterbank. Je zult dat vers wel een keer uit je onderwijzer rennen. En die doggen verder niks. En ik ben wel zo in die details, alles met werkje, alles met functioneren. De radertjes met de draaien, de lampjes met bronnen, de ankertjes die met op een deel. Ik ben met deze begonnen in februari 2012. En toen had het een skofje stillijn, deze romp. En toen ben ik eerst met orenskippen begonnen. Nou, later had ik contact gehad met de rederij, Big Lift uit Amsterdam. En, want ik zag wat details van de opbouw van de stuurhut. En die waren zo vriendelijk om mij uit te nodigen om bij hun op kantoor te komen in Amsterdam. En die hebben voor mij alle originele bouwtekeningen van het echte schip, wat nog steeds vaart, dat hebben ze voor mij gekopieerd. Het leuke is om hier in het hakspel te maken, maar het allerleukste is natuurlijk om de meest gezien te letten. Ja, dat ben je al een beetje grutskop. Ja. En dat doe je dan ook? Je dealen dit ook met publiek? Ja, ik ben lid van een modelbouwclub, een multimodelbouwgroep Friesland. En wij hebben een vaste vaarlocatie in Drachten, in de kinderboerderij, de Naturij. En daar varen wij alle eerste snijden van de maand. Van het vaardier begint dat weer, april, mei. En dan een stuk of 5, 6 keer. Ik denk voor mij is een bunkerstation. Daar kunnen skippen, die kunnen daar gewoon tanken. Maar ja, dan moet er ook wat doen. Want een bunkerstation zelf, nou, daar komt een sleper. Een sleper komt er aan en die leidt zijn boordje er deel en die is dan zogenaamd on het tanken. Als zo'n tanken ben, dan gaat het altijd goed. Ja, dan kan ik geen fout gaan vanzelf, hè. Alarm gaat. Ik denk, wat gebeurt er? En als dat goed is, komt als een reek uit de rutjes bij. Dat er genoeg power in de accu zit. Ik denk het wel. Zie je, het begint er al. En als de effectboeten door is, wat leuker. Want dan waait het wat meer. Ga ik wat meer reken, hè. Dan nog maar even een beetje. Maar dit is het begin hoor. En dit is dan zien airco of weet ik wat. Nou ja, dat moet natuurlijk ook fout gaan. Dus dat gaat ook mis. De hele boel is in de war. Alles is steken. Nou ga ik hem net in het water te lezen, maar er zit ook een pompfunctie zit erop. En dan komt hier al je skom uit. Dus het is echt een zijn eigen skomblus installatie die heeft er. Nou, Ben vinden dit machtig om naar te zien natuurlijk. Het knalt en het knettert en het doet gek. Oh, Joost, je ben je net al in. Ah nee hoor, dit is zijn mooie. Ik vind dit zo geweldig. Nou, dan heb ik nog blusboten erbij. En die komen dan ook langs en die beginnen dan ook water te spuiten hier heen. Nou, dan hebben we een act erbij. We hebben het leuks erbij. Maar wat dat ongoed, die tip van jouw zuske, dat het een gouden tip was. Ja, dat zit wel, hè? Een machtmorgel, jong. Helemaal geweldig. Ah, goeie. Hoi.
Jo, ben je lekker aan het poetsen? Ik ben aan het poetsen, ja. Je gaat lekker muziekje opstaan. Ja, steeds gewoon, hè. Dus, het is oude tijden, hè. Je toch, het waren hier een mooie... Voordat ik in het soort trainen nog. Zie je? Dus vandaar dat ik hier even mee bezig ben. Het glimt ook reus. Ja, dacht ik. Dus nou de velgjes nog een beetje klaar. Zie je? Maar status quo, dat je het erbij? Ja, je hebt er een beetje, hè. Arbeidsvitamine, hè. Dus, nee. Je bent een echte status quo fan? Nou, een beetje meer van de hardrock, hè. De stand te reëren, hè. Daar gaan we wat voor, hè. Van maaien we even naar ACDC daar, in het Ziggo Dome. Oh nee, Gelderdoom bedoel ik. Dus ja, we hadden ook een beetje bier ook nog. Ja, je ging nog wel gauw eens even naar een hardrock concert. Ja, ja. En we even naar Ozzy Osbourne werd, Black Sabbath. Oh, dus een beetje door de band, die Purple. Zo is er wat. En hoeveel hier door, jou dat al? Nou ja, van al minuten is het denk ik. Ik ben ook 54, dus 34 jaar. Een leuk werkje. Maar dat zit er dan altijd in. Zit er altijd in. En dat bloot echt zo. En dan ben je nooit te hard voor je. Nee, dat bloot zo. Maar joh, met de velden wel even lekker poetsen. Ik zal even trots hebben. Het is nog een keer mooi even. En er zijn er even mooi bij. Gewoon de noemer stiert op, dus je kan hem wel lekker laten. Ja, daarom. Bedankt hè. Succes. Jo, hoi.